Over een week snuggen, Johan Dwans, dat heb je sterkste man. Het is de voorronde voor het Nederlands kampioenschap. En zal ik terugloeken. En dan zal ik even proberen, nou, hoe is het terrein, loeken we de goede kant op, hoe zwier is en hoe reageert het. Dat moet van tevoren altijd geprobeerd worden. En het is een voorronde voor de vrouwen en voor de mooie min 105 klasse, 105 kilo, voor het Nederlands kampioenschap. Het was beter van de vrouwen en het was beter van de man die ging terug naar Jennewoord. 1 september is het Nederlands kampioenschap. Hoeveel deelnemers zijn er dan? In totaal van onze lokaal saison, dan ben er 8 vrouwen en dan ben ik 8 cracks, profs. Dus in totaal ben er wel een 20 deelnemers, ja. Ze ben hier aan het oefenen, maar dat vraagt van Loeken. Maar wat moet ze nou meer eigenlijk doen? Vraagt van Loeken, dat is natuurlijk altijd het eerste onderdeel. Bierfutter race. Timberwalk, maar in weers. Dan heb je in beide handen 100 kilo en dan zo 4 mogelijk ronden. Ja, zij hebben verschillende. Het zakje heen gooien is ook altijd een dingetje van Wout natuurlijk. Ja, want nou, zijn zoon had daar het record in. Dus wat dat dan keer verschillende onderdelen en verschillende krachtmetingen. We hebben een finale in Jennewoord, sterkste vrouw van Nederland en de sterkste man van Nederland. En daar hebben we voorrondes van. Dus deze sterkste man van Zuidwest-Friesland is ik tegelijke voorronde. Dit is Schaffoldstal. De beste 12 plaatsen voor het Nederlands kampioenschap. Dus dat is al net alleen op de titel. Maar je kent ik nog in een competitie voor een Nederlands kampioen worden. Dus dat werd ik even vertreden, dat juist. Het voordeel van een sterkste manwedstrijd is, het kan haast overal. Maar we moeten wel even het zien wat het publiek zit. Nou, we moeten even veilig. Maar vraag de leuke kinderen niks misgeven met de motor. Nou ja, dat wordt net rieden. Nou, en dat gaat heel langzaam. Maar ja, ik word net een kwad, hè. Ik word net een zwier, hè. Dan ben ik vrouw die mooie dag. Ik ben een hele sterke vrouw, dus daar zoals me net hoe jaren. Maar dat is ik mooi het zijn, ik Loeken kennen. En zaten we nou het parcours hier, uw dokter, hè, dan ken die vrouw die ik Loeken, deze auto van Douwe Hoekstra. Ik denk 8000 kilo, ben gewicht, ja. Ben gewicht. Maar als de diek maar een beetje redelijk vlak is, ja, dan geven we echt bergop, dan lukt het mij ik net. Nou, of vroeger. Maar dan lukt ze hem nog steeds, ik bedoel. Zeker, dus ik train altijd nog mooi, ja. En zoals vraagt dat Loeken, dat ken ik altijd nog wel, maar zie je net meer voluit. De jongens die zijn al, het gaat wel frekte langzaam. Ja, heb jij niet meer nog weer? Nee, ik leef me net meer wildpaardje. Dat ken ik meer, nou. Maar ik heb dit al een paar keer meemaken. De jaren, de trajelines hebben we hier, ik heb en ik heb het in balk al gezien. Daar winnen ze een scootje aan het Loeken. Scootje Loeken, ja, scootje Loeken, vraagt dat Loeken, trein Loeken. Vliegtuig Loeken, alles is mogelijk. Nou, altijd trollend en... Laatst de combine Loeken. Ja, het wordt wel steeds minder weerstand. No? Vroeger wie die trekkers, een trekker, wie ik net een Loeken zoveel vrieuwing. Maar nou, dat werd al je lagers en het wil al leren, het wil al leren bewegen. Dus dat is een stuk oorzaak. Deze jongens het een stuk makkelijker dan als het hier. Ja, nou, dat wil ik even zeggen. Is het moeilijk om nog sterke jongens te vinden? Nou, ze derm hebben hier een kampioenschap van maken voor de voorronde, want daar komen een soort deelnemers op bouw. Maar we hebben just het 5, 6 jongens uit eigen regio en dat vind ik knap. Vooral in net. Dus die ben altijd even ongeruster. Maar die mag gerust eens even zien en dan wie weet, taak hem hier, dat er ik vooral uit deze omkrieten komen. Ja, waar komen de vrouwen in Nobel? Oh ja, de meesten komen wel uit Holland, buiten Friesland. Ik denk ook 2 Friesen. Huh?